In Amsterdam zijn er niet heel veel gebieden waar de Tureluur voorkomt. Maar gelukkig in het stuk tussen de Bosbaan en het Nieuwe Meer is hij nog wel te zien. Hij broedt er ook. Deze stootloper hoort bij de familie snipachtigen, net als de grutto en de watersnip. De snavel, die net zo gevoelig is als onze vingers, gebruikt de tureluur om in modder naar eten te zoeken. Vanaf het hek houdt de tureluur zijn jong dat luid zit te roepen in de gaten. De tureluur is de eerste weidevogel die ik gefilmd heb voor het Amsterdamse Bos.